Ja, mensen kunnen mooi een taal achterstonden. Die kunnen zo'n hier te lonen in zogenaamde digitaalhoezen. Joet is er weer zo'n hoes iepenen en dat gebeurde in Boetenpost. Nou, krijg wie er al, Gerrit de Boer, verslagjouwer van u ter plaatse. Ja, Gerrit, allereerst, wat is nou eigenlijk zo'n digitaalhoes? Ja, dus zoals er hier achter me in ieder geval ietsjes, daar staat de kost op digitaal hoes, daar zitten de materialen in. We matten dadelijk nog hier investeren in een cel vol met mensen die dat dadelijk dwars zullen. Maar degene die het meeste weet van wat nog zo'n digitaal hoes is, dat is Paulien Schreuder, die zit hier bij mij. Zij is haat van de bibliotheek in Noord-Friesland. Ja, zo'n digitaal hoes, wat is het nou correct? Digitaalhuis is een plek waar mensen die graag willen werken aan hun taalvaardigheden van harte welkom zijn. En het is heel vaak de bibliotheek, de plek waar mensen naartoe komen. En wat doen ze hier? Wat ze doen is dat ze samen met een taalvrijwilliger werken aan hun taalvaardigheden. En een taalcoördinator gaat eerst het gesprek aan met degene die wat wil leren. En die gaat dan op maat een programma maken samen met de taalvrijwilliger om de cursist te helpen. Maar als ik nog helemaal net de taal beheers, ken ik dat dan niet te leren? Nee, het is echt de bedoeling voor mensen die al wel gewoon naar school zijn geweest, maar hun taalvaardigheden gewoon weer willen verbeteren. Dus het is niet voor mensen die bijvoorbeeld nog niet ingeburgerd zijn of zo. Daar is het niet voor geschikt, het taalhuis. Hier vlak achter u staat wat materiaal van Jemme. Ja. Wat is dit correct? Nou, dit zijn een aantal methodes die gebruikt worden in het digitaalhuis. En er staan ook gewoon hele leuke boeken in de kast. En het leuke van dit soort boeken is dat het eigenlijk gewoon een literaire roman is. Maar die is dan wat eenvoudiger opgezet. Waardoor het ook voor mensen die moeite hebben met lezen en schrijven makkelijk te lezen is. Mooi grote letters en net al te moeilijk Nederlands. Exact. Nou, ze stellen nog wel de vraag, hoe vind je hem deze mensen? Want ze komen, ja, hoe kom je hem bij ze? Ja, dat is nog niet zo makkelijk. Dat is precies wat u zegt. Het is moeilijk om mensen echt te motiveren om de stap te zetten naar het digitaalhuis. En dat doen we samen met werkgevers. We praten met het gebiedsteam. Stichting Lezen en Schrijven geeft cursussen aan Bali-medewerkers bijvoorbeeld in het gemeentehuis. Sociale werkplaatsen, et cetera. We zoeken op allerlei manieren mensen om ze te motiveren. Want het is nogal een stap om toe te geven, ik heb best moeite met lezen en schrijven. Dus dat is eigenlijk het hart van ons werk. Want als ze er eenmaal zijn, dan kunnen we ze helpen. Maar ze vinden is het moeilijkste. Ja, nou, ik wie vanmorgen even in Frensje, want daar is ik aan digitaal hoes en daar heb ik die mensen getroffen die dat pad al lang wisten te vinden. Er is van de morgen taart voor de leerlingen en de vrijwilligers van het digitaalhoes in Frensje. En net alleen omdat het de week van de alfabetisering is. Het hoes in de bibliotheek van Frensje wil graag gezelligheid uitstralen. Voor de deelnemers is het net altijd even makkelijk om te zien dat ze de taal net goed beheersen. Ze maken een drompeloer. Voor heel veel mensen is het heel moeilijk. Vooral voor mensen die al heel lang niet geschreven hebben en niet gelezen hebben, de Nederlanders. Voor mensen uit het buitenland die hun inburgering al hebben gehaald is het helemaal niet moeilijk. Want die hebben zoiets van, ja, ik wil nog beter Nederlands leren en schrijven en spreken. Maar voor Nederlanders is het best wel een raar gevoel natuurlijk van, oh jee, straks moet ik hier allemaal moeilijke woorden schrijven en ik weet niet hoe dat moet en misschien vinden ze me stom. Maar weet je, zelfs collega's van mij of ikzelf maak nog wel eens een foutje en dat doet iedereen. Het verschaat onder de deelnemers is grut. Voor mensen die het maar pensioen binnen, mensen uit de sociale werkvoorziening en buitenlanders die de taal verbeteren willen. Als ze een keer oer de drompel binnen, hebben ze tegen uit zin en hoe het resultaat ben ze inriedig. Het schrijven gaat beter. Nou, het lezen ging ook goed, alleen het schrijven en het rekenen, dat was wat minder. En dat gaat ook beter. Ik kan mijn eigen naam schrijven, ik kan mijn eigen rekening kan ik invullen als het moet. Ja, ik ben heel trots op mezelf. Ik heb sommige zinnen, ik kan niet goed schrijven. En voor mijn zinnen te verbouwen wordt het moeilijk. Daarom ik hier kom een beetje niveau hoog te maken en taal te verbeteren. En is het gelukt? Ja, is gelukt. En ik vind het leuk hier om te komen en taal te verbeteren. Van de Kooi had een goede rie van mensen die het echt net goed schrijven kennen en nog thuis zitten. Anders zijn mensen die niet lezen en schrijven kunnen. Geef je op, want gaat een hele wereld voor je open. Ja, en die mensen in Frensje, ik had hier bij me, die gaan prachtig mooie kranten ik maken. Zelfskreun, helemaal zelfskreun. De digitaalhoeskranten. Ja, daar gaan ze al hier hun eigen artikeltjes inskreun. Voor zover dat ze dat daar in steert binnen. Soms wat souffleert, soms heel een dag zelf. Dus ze hadden er echt een berg bij leerd.
En ja, bij mij zitten hier Tineke Leijten en Sylvia Veenstra. Je bent van Ljouwert, ook van Digitaal Hoes. Maakt je hem ook een mooi ding? Ja, we hebben een hele mooie kookboek gemaakt, gezamenlijk. En die komt 18 september uit in de bibliotheek in Leeuwarden. Oh, die kennen we nog net zien. Nee. En voor jij? Ik ging gewoon naar school aan het Friesland College. Oké, dus maar komst ik net op een Digitaal Hoes dan? Nee, dat kom ik net. Dat hast ik net west. Nee, nog net. Dat is heel apart, dat is heel apart, maar goed. Doe bist in ieder geval wel bezig met de taal, maar dan in dat geval op het Friesland College dus, hè, dat snap ik. En Tineke, dat Digitaal Hoes, hoe kwam je dat te lenen? Ik ben daar terechtgekomen via de UVW, door een coach van mij, van Jelmer. En die zag dat ik niet lezen en schrijven kon. En op een gegeven moment zei hij, dit kon niet meer langer. Ik zei, nee, ze kan ook niet meer langer. Ja, je wil nu het werk krijgen, hè? Ja. Ik heb 33 jaar in de wasserij gewerkt en die wasserij die hield er met op of die ging daar weg. Ja. En om dan, zijn Jelmer kwam erachter dat je net goed lezen en schrijven kon, maar schaam je daarvoor? Daarvoor niet, maar toen hij zei van, Tineke, dat kon niet zo langer, ja, toen kneep mijn lichaam, die bekneep wel even van, hij is erachter komen. Ja. En Sylvia, hoe kwam je erbij om het Nederlandse taal te verbeteren? Ik zit altijd met mijn werk en ik kon nooit echt meekomen met mijn werk. En vandaar ben ik naar school gegaan. En hoe bist het toen te lenen komen? Had het zelf niet? In principe heb ik dat zelf aan. En via mijn werk, die had me geholpen om weer naar school te gaan. Wat doe je voor werk? Ik werk hier bij de veiligheidsregio Friesland. En wat smiet het op? Wat levert het op, dat leren? Om toch te gaan lezen en toch te gaan schrijven. Dat levert het op. En het gaat echt makkelijker nou? Het gaat steeds makkelijker. Ja, alleen nog de master dwan. Ja. Tineke, verdijk? Ja, precies hetzelfde, ja. Het is ideaal en ik leer wel heel veel. Met de vrijwilligers ook, allemaal perfect, ja. Ja, dus net bang wezen. Dan komt er wel gewoon erheen gaan, leren, oppakken en dan kan je stappen vooruit. Maar je het zijn naar een baan, het zijn gewoon terug beter te leren schrijven en praten. Ja.